tot groot vreugde van de Chinese bevolking in Nederland kwam er met de capitulatie van Japan een einde aan de 8-jarige strijd en bezetting van China. De Chinese kolonie in Rotterdam-Katendrecht vierde dat 2 dagen lang met straatfeesten, een wielerwedstrijd en een groot zaalfeest. En op zaterdagmiddag hield men deze uitbundige optocht. Amateurfilmer Dick de Oude ging hiervoor naar de kale plek waar nu het Stadhuisplein is. De stoet was vanuit Katendrecht vertrokken om kransen te leggen bij de monumenten voor gevallenen bij de Pleinweg en de Koolsingel. Daar gaf men een dansdemonstratie met de draak en de vissen en heeft men gedefileerd voor burgemeester Oud voor het stadhuis. Er rijden versierde auto's met delegaties uit andere delen van het land mee. De tientallen meters lange draak is voor Chinezen het meer dan 3000 jaar oude symbool van de onoverwinnelijkheid. In kleurige kledij gestoken personen en dansgroepen met hun draken, vissen en leeuwenpoppen lopen en spelen in de stoet. Nu trekt de optocht verder langs een bont gezelschap van belangstellende Chinezen, Nederlanders, Indische Nederlanders, West-Indiërs, Canadezen en Engelsen. Het muziekkorps van de Steenkolenhandelsvereniging was een van de 3 begeleidende muziekkorpsen. Later op de avond was het in de loods San Francisco van de Holland-Amerika-lijn aanwezig op een groot feest waar het de volksliederen van China, Nederland, Canada en Engeland speelde en de internationale. En zo vierden de Chinezen van Katendrecht uitbundig hun eigen bevrijdingsfeest.